Antipiekercursus deel 13. Een geweldig getal, wat mij betreft. Hier ga je heel praktisch aan de slag. Keuze maken, prioriteiten stellen. Hoe doe je dat? Allereerst download je natuurlijk weer de oefening op nooitmeerpiekeren.nl. Prioriteiten stellen. En hier ga je een to-do-lijst maken. Je gaat alles opschrijven wat je nog te doen hebt, wat je nog moet doen, wat in je hoofd zit. Alles schrijf je op en daar neem je 5 minuten de tijd voor.
Je hebt opgeschreven wat je allemaal nog te doen hebt. Om hoofdzaken van bijzaken te onderscheiden, ga je er nu kritisch naar kijken. En wat het eerste moet en wat er helemaal niet moet. Nou ja, wat moet er eigenlijk? He, dus om daar kritisch naar te kijken, dat je niet alles hoeft te doen, of misschien wel. Je kunt daarbij dit schema gebruiken. En dat zal ik zo meteen schermvullend, tijdens dat je het aan het invullen bent, laten zien. Je gaat kijken of het dringend is. Moet het nu gebeuren of kan het later? Moet jij het doen of misschien iemand anders? Is het belangrijk voor jou of is het belangrijk voor iemand anders? Weer 5 minuten de tijd om met jouw to-do-lijst aan de slag te gaan en keuze te maken wat jij wel gaat doen en wanneer. 5 minuten.
Als het goed is, heb je nu een geordende lijst van dingen die je belangrijk vindt om te doen. Het is goed om daarin afspraken met jezelf te maken en je daar ook aan te blijven houden. Plan ze in je agenda en voer ze uit, zonder erover na te denken, uit te stellen, piekeren. Op de agenda, op dat tijdstip, ga je dit doen. Dat is de beste manier. Eat the frog, volgens Brian Tracy. Eerst hetgene doen wat je het moeilijkste vindt. En pas daarna andere dingen. Of eerst de allerbelangrijkste taak. De eerste wat je doet op de dag is het moeilijkste of het belangrijkste.